Hallo allemaal, vandaag ga ik een make-up lookje laten zien. Een tijdje terug had ik mijn haul gefilmd van Londen en daar had ik deze look op. Een beetje een gouden, paarse, Arabisch-achtige, smoky look. En ik had jullie gevraagd of je deze opnieuw zou willen zien. En de meesten hadden gezegd, ja, we willen die look zien. Dus nu, al een hele tijd later, ja, ik weet het, een beetje veel te laat. Maar beter laat dan nooit, ga ik jullie laten zien hoe je deze look kan maken. Ik heb exact hetzelfde gebruikt als vorige keer. Maar enkel de wimpertjes, die zijn iets natuurlijker die ik erop zet. Want de andere wimpers die waren vrij dramatisch. Maar ik moet zo dadelijk ook nog gaan werken. En dan wil ik er ook niet met te harde wimpers rondlopen. Zeker niet als je nog een hele dag bezig bent. Dan kan dat op de duur een beetje vervelend worden. Maar dus het zijn vrij natuurlijke wimpertjes dat ik er nu heb opgezet. En ik denk ook dat ik een andere blush gebruikt heb. Maar voor de rest zijn alle productjes die ik gebruik heb exact hetzelfde. Dus ik heb zo goed mogelijk mijn best gedaan en ik ga jullie gewoon nu laten zien hoe je deze look krijgt. Let's go! Vandaag begin ik met deze Catrice eyeshadow base op het volledige ooglid. Deze primer zorgt ervoor dat de oogschaduw mooi blijft zitten, niet in de lijntjes gaat kruipen en dat de kleur ook een beetje versterkt wordt. Dan gaan we natuurlijk al direct over naar de kleurtjes en ik gebruik het iDevice Romance Vintage Romance Palette van Sleek. Dit is dus de verpakking. En ik begin met deze paarse kleur met een fluffy kwast in de arcadeboog aan te brengen. Zo, deze zit erop. Dan ga ik terug met diezelfde kwast dat kleurtje exact ernaast gaan gebruiken. Dit is iets rozer, iets glanzender. En dat breng ik eigenlijk juist op dezelfde plaats aan, ook weer in die arcadeboog. Dat brengt toch net iets meer roze er terug in deze crease of arcadeboog. Dan ga ik deze gouden kleur nemen en dit is Honeymoon in Madrid. Alle kleurtjes, de exacte namen en zo ga je terugvinden op mijn blog. Dus ik ga niet aan elke kleur de naam zeggen. Maar dus deze ga ik met een platte kwast aanbrengen op het volledig bewegend ooglid. Dit is echt een prachtige gouden kleur. Heel erg gepigmenteerd. Deze paarse kleur ga ik met een fijner kwastje aanzetten in de buitenste ooghoek en ook een tikkeltje in de arcadeboog. Ja, je ziet dat dit nog niet mooi uitgeblend is, maar dat gaan we dus nu even doen terug met diezelfde kwast. We gaan geen product niet meer nemen, maar gewoon die kwast gebruiken om mooi die kleurtjes in elkaar te vervagen. Dan neem ik dit kleurtje nog en dit ga ik in de buitenste ooghoek nog een klein beetje aanzetten. Om toch terug een beetje meer het paarse naar voren te krijgen. Terug als een gouden kleur, want nu is deze een beetje weggevallen en dat is wel zonde. Dus die gaan we er terug een beetje over zetten, zodanig dat die mooi naar voren komt. En met wat er nog overblijft op ons onderste, op ons kwastje, gaan we gewoon onderaan de wimpertjes ook nog een klein beetje zetten voor een beetje meer diepte. Dan gebruik ik een heel klein beetje vanille oogschaduw van MAC. Ja, die van mij ziet er al niet meer zo mooi uit. Maar er zit nog steeds een klein beetje in, dus dat blijf wel gebruiken. En dat breng ik aan onder de wenkbrauwen. Laatste oogschaduwkleurtje is dit mooie zilveren kleurtje. En dit breng ik aan in het binnenste ooghoekje. Nu zit het hier nog een beetje hard, maar dat komt allemaal goed. Nu ga ik een zwarte vloeibare eyeliner aanbrengen. Met een wingetje. Dan ga ik nu even met concealer de onderkant van mijn ogen een beetje opkruisen, want daar is heel veel
product naar beneden gevallen en het is niet zo flatterend. Dus dat ga ik heel even met een beetje concealer oppoetsen. En dat maakt echt wel onze ooglook een heel stuk mooier als je dit niet doet. Dit is een essentiële stap, vind ik zelf altijd, bij een ooglook. Dan ga ik vast wimpertjes aanbrengen. Dit zijn niet dezelfde als ik in de originele look aan had. Deze zijn iets natuurlijker, omdat ik zo duidelijk nog moet gaan werken. En ik wil wel bij zo'n looks wel iets van wimpertjes plakken, want dat zorgt toch wel echt voor een meerwaarde. Maar het moet ook nog een beetje draagbaar zijn voor het werk. Zo, nu laten we even die wimperlijm drogen. Deze wordt transparant. En dan gaan we verder met de rest van het gelaat. Ik gebruik mijn Sculpt contour kleurtje van MAC. Een van mijn favorieten. En die gebruik ik hier. Mooi onder de jukbeenderen. Aan de zijkant van het hoofd. Voor blush ga ik deze e.l.f. blush gebruiken. Al lang geleden dat ik deze nog gebruikt heb, maar echt een heel mooi kleurtje. En dit is de kleur Blushing. Dit is van de 1 euro lijn of de goedkope e.l.f. lijn. En die breng ik gewoon heel zachtjes aan op mijn wangen. Ik heb hier van alles hangen. En dat rijmt. Zo, dat is beter, hè? Oké, dus deze Blushing blush van e.l.f. En om te highlighten gebruik ik mijn Ambient Lighting paletje van Hourglass. En ik gebruik die middelste kleur en dit is Incandescent Light. Ik heb geen idee hoe je het juist uitspreekt. Maar dus deze gebruik ik om mooi een klein glansje te geven. Die zijn vrij subtiel, maar wel heel mooi aanwezig. Op de lippen had ik deze Melted van Too Faced gebruikt. Dit is in Melted Marshmallow. Ik heb hier nog twee andere kleurtjes van en ik heb hier ook een review op mijn blog van staan. Dus als je daarvoor geïnteresseerd bent in een review van deze Melted met swatches uiteraard, dan kan je naar mijn blog gaan. Die zal ik hieronder linken. Zo, dus dat is deze kleur. Heel fel baby Barbie snoeperig roze kleurtje. Daar ga ik mascara aanbrengen. Om natuurlijk deze look helemaal af te maken. Een look zonder mascara is geen look volgens mij. Nu ja, de meeste mensen daar wel mee eens zullen zijn dat het echt wel ja, een look toch wel sterker maakt. Zo, dit is de uiteindelijke look geworden. Het is misschien vrij dramatisch voor alle dagen te dragen. Maar je kan hem natuurlijk ook een beetje zachter maken, een beetje draagbaarder maken. Iedereen doet daarmee wat hij wilt. Ik hoop dat jullie het toch leuk vonden om ook deze look te zien. Ja. En vond je dit misschien net iets te dramatisch voor jou? Dan moet je zeker naar mijn volgende filmpjes kijken. Want daar ga je dan misschien weer wel iets aan hebben. Bedankt voor het kijken. En zoals gewoonlijk... kijk uit naar mijn volgende video. Dag!